Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en Vierdag Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal, het laatste Cambuurjournaal van 2023. In een week waarin Cambuur stevig onder de bak moest. Zo weer de bekerwedstrijd in FC Dordrecht, die waard woen. En dan wacht het nog als laatste in dit hier de wedstrijd in FC Den Bosch. Nog één keer knallen in 2023, Henk de Jong. Ja, 100%. We hadden van de week echt een opkikker gewoon. We pakken mooi wat punten in de competitie, maar ik in de beker is je een heel goed Dordrecht, want die had echt goede spelers. De eerste helft de druk zet, de tweede helft wat compact te spelen, dat ken ik. Dat is voor u wel een mooi gevoel. Dat idee hier al, en dan kan ik heel snel omschakelen. Want er moet tactisch even wat betocht worden? Ja, maar alleen wat betocht worden. Zij spelen een vreemd systeem. Zij gaan een oer van verschillende systemen in elkaar. Had ze de bal ha. Nou, dat mag we goed voor elkaar houden. Het is altijd aardig, zo'n winterstop in het betellen voetbal. Want je weet, er kan ik weer een soort verrorie in de selecties. Waar gaat er voort bij Cambuur, bij Gelieks? Is de belangstelling voor Brei of voor iemand anders? En waar moet erbij? Want Kaskili is als rechtsback langdurig uitskekelen. Wij vregen toch maar eens even bij Henk de Jong hoe de gedachten binnen in de periode en oer de periode die er komt. Marco van der Heijden en Ruben de Jong, die hebben echt alles in beeld wat er is op die posities. En maar Jan Bruin erbij, dat is een scoutingsteam waar we hebben. Die jongens zijn daar, daar zit er maar eens even bij. En dat is echt prachtig. En die schakelen direct terug. Als dat gebeurt, kan dat. Als dat gebeurt, kan dat. We proberen gewoon Rios Becker bij te krijgen. Ik gewoon omdat er in je voortvallen is. En toen een zware blessure, dat maar we worden aan. Ja, wat net meer ken het. De club moet bestaan. En daar zeur ik niet door. Ik ben hartstikke tevreden. Het stadion zit vol. We moeten we thuis de wedstrijd, als tegenstanders zijn verdediging spelen, dat we die winnen, de kansen krijgen. Dus dan moet hij direct in. Ja, dan doet het gewoon hartstikke goed. Cambuur zal het de eerste mannen van 2024 dwammatten zonder de revelatie van dit seizoen. En dat is toch Sekou Silla. Hij is de opvolger van Alex Bangura, maakt het zijn plak meer als wier en is selecteert voor de nationale selectie van Guinea. En die spelen de Afrika Cup. Dat begint in die voorkust op 13 januari en het wordt heel lang. En als je daar dan spelen moet, dan kun je net wezen. Maar horen worden, Sekou Silla is even verdwenen. Eind december moet ik naar Ivoorkust toe. Gelijk beginnen met de voorbereiding uiteraard, met de trainingen. En dan echt begin januari begin de eerste wedstrijden. Dus ik heb een klein vakantietje. Ja, dat is een heel klein vakantietje, want dit is een pittig programma wat je te wachten staat volgens mij. Zeker weten, ja, wat ik net ook zei, gezien de tegenstanders is het een lastige groep, een zeer lastige groep. Maar ik moet me gewoon zo goed mogelijk op voorbereiden en dan gaan we het zien. Ja, toch even naar die groep, want je zei het al, het is een redelijk pittig groepje, moet ik zeggen. Ja. Senegal is de regerende kampioen, man. Ja, precies. Dus wat je dan zegt, de bal is rond en we gaan het zien. De bal is rond, ja. We gaan het zien. Het wordt gewoon een lastig, pittige wedstrijd. Dus het is allemaal mooi om daarbij te zijn. Ja, dat lijkt me ook. Want het is toch ook wel eervol om daarbij te zijn. Om zo'n groot toernooi te spelen. Want het is een groot toernooi, hè? Het is uiteraard een groot toernooi, ja. Zeker weten. Ja. En daar staat hij. Dat mannetje uit Schiedam. Is toch geweldig? Ja, zeker geweldig. Ja. Het is bijna niet te beseffen. Maar als ik er definitief bij zit, dan is het echt een moment om trots voor op te zijn. Sekou Silla, het is zijn laatste wedstrijd dus voor eerst van Cambuur. Hij gewoon in de basis. Dat geldt ook voor Jeremy van Mullum. Hij is de vervanger van de skorste Michael Brei. Cambuur gaat op bezitten bij de nummer 1 na lijst van de eerste divisie. Maar dat Den Bosch speelt wat in een nieuw systeem. En dan maak je net zo'n rare ding van als Sekou Silla je doet. Het liep het alleen maar een sisserout erin, maar Cambuur begint net goed aan de wedstrijd. Voorzet dan via Kostos, valt die bal in één keer binnen en is het Dors de chin-treffer voor Cambuur. Kasper Kostos, hij werkt de 1-0 binnen voor Den Bosch. Het begint al hiermee van Silla, maar dan nooit sa de mist ingaan. En dan uiteindelijk komt de bal voor via Vicario, Jaron Vicario. En Kostos werkt hem binnen. Ja, vreeg je net hoe. Hij had wel wat geluk. Maar die bal die vleent erin en Cambuur op even te staan.
Er zal een antwoord komen matten, maar het slag het Cambuur net echt om goed druk te krijgen op FC Den Bosch. Daar komen ze weg, de Bossenaren. Vicario, wat een prachtige stekpaas op Kostors. En dan gaat die bal er, maar krijgt net in. Kostors, de redding van Os. En dan gaat die haast nog via Smant ek in de eigen goal. Maar gelukkig bad dat net. Kin Cambuur dan hier nog niet. Nou ja, dit is een serieuze mogelijkheid van Robert Soldrikis. Die de bal krijgt nadat Milan Smit hem goed vooromleidt. Maar de kopbal van de Cambuurspits wordt pakt terug Den Bosch-keeper Joey Roggeveen. Prima onval van Cambuur, het vooromlezen van Smit en het koppen van Uldrikis. Maar de redding van Roggeveen is prima dus. Nog altijd in de eerste helft. Cambuur dat op Sigit naar de Liekmakker. Remco Balk, goede actie aan de rechterkant. Komt terug. Wordt dit hem dan? Uldrikis? Nee! Hij gaat er net in. Op en naar Uldrikis. Ja, die matje dorst wil scoren. De onval gaat terug. Uiteindelijk het voortwerkje. Het beethouden van Florismand. En dat komt de Lemster op een gele kaart te staan. Maar nog even naar die kans van Uldrikis. Wat batter. De voorzet van Balk. Ja, hij stuit het op. Daar rekt het Uldrikis net op. En dus is het nog 1-0. Tweede helft dan. Cambuur, maar de voorzet. Komt de bal voor de voeten van Marco Tol. En op een de redding van Roggeveen. De keeper van de thuisploeg houdt zijn team op voorsprong. Prima wedstrijd keept Joey Roggeveen op nota. En dat is zelfs voor Cambuur wel balen. Dat krijgt in deze wedstrijd dan Savezemat. Weer Cambuur mij de onval. Het voortwerkje nu uiteindelijk van Den Bosch. Onder de zietline is het Florismand. Die had zelfs al een gele kaart. Wat doet hij hier? Oh. Ja, je viel het onkomen. De tweede gele kaart. En dus reed van Florismand. Skietjochter Richard Martens beeld het uit. Hij houdt beet. En dit is wel al je domsis van Florismand. Een oeren spelen en Cambuur met verder met Sieman. Waarom maakt het Smant op zijn plak, zijn ongevaarlijk plak, zijn overtreding. Cambuur dan met Sieman en Van Os zwaren ervoor dat de skeer hier net nog grutter wordt. De keeper redt, onval hier terug van Den Bosch via de linkerkant. Aardige actie, uiteindelijk de voorzet. Nick de Groot brengt de bal voor. En zo houdt Den Bosch de druk op de defensie van de Ljouwertus. Vicario speelt het van Kaamtro de Forten. Het wordt pijnlijker en pijnlijker. Maar gelukkig wel de redding van Os. Dan wordt de bal op een ei inbracht. Is het daar wel de 2-1 van Stan Maas. Het ziet er echt wel wat aan te komen, Jer. Want Cambuur echt in die tweede helft. Maar een man minder had het heel dreig in stadion de Vliert. Eerst nog de redding van Os. Maar de keeper, die bij komt trouwens, uit Maat-Brabant, die hier geen antwoord. Hier nog wel, maar uiteindelijk net op de inzet van Maas. Die de bal binnentikt, maar zijn linker. En zo wordt het een kansloze misje voor de ploeg van Henk de Jong. Allereerst zal ik het, maar een man minder. Hier komt de bal bij Remco Balk, kopbal. Ja, weer die Roggeveen, die Dekselse Roggeveen. Die het Cambuur echt wel lastig maakt om te scoren hier, want hij pakt een heel soort. Maar dan krijgt Cambuur wat help van de defensie van Den Bosch. Milan Smit met het schot en daar is de ontsluitingstreffer. Maar nog 10 minuten te gaan wordt het toch nog spannend. En de clubtopscorer van Cambuur, hij maakt het zijn 14e doelpunt van het seizoen. Het gaat mis in de opbouw van Den Bosch. Het schot van Smit in de vierenhoeken gaat erin. Al liep het nog even oors omdat er een bal uitrolt daar. Maar hij zit er wel gewoon in. Maar kan Cambuur het dan nog spannend meidje? Het antwoord is nee. Hier komt de crosspaas van Mees Laros naar de rechterkant. En Sebastiaan van Bakel, 2 invallers. Van Bakel gaat wel heel makkelijk voorbij aan Pol. Dat doet er nog een keer en dan is hier de beslissing. Den Bosch wint van Cambuur. En de Ljouwertus die in een nederlaag de winterstop in. Thomas Pol liet hem hier 2 keer vies te makkelijk uittroeven terug van Bakel.
amateuristisch verdedigen van Bakel. Hij zit Den Bosch dus uiteindelijk naar de trui hier en naar de oerwinning. Het budget dat Cambuur mij een domper de winterstop ingeeft. De eerste wedstrijden van Henk de Jong winnen poerbest, maar de laatste 2 competitiewedstrijden waren verlenen. Dit is geen skimp van wat ik ben. En ik zat bij een aantal jongens al een paar weekjes aankomen dat het ietsje zwaarder wordt. En altijd aan de wedstrijd van Tiese leidt, ik weet het net. Maar we zien net kwart, net in duels, onnodige risico's nemen in de opbouw. En gewoon uitkappen en dan leidt de beurs er weer in. En ik denk, dat is eigenlijk het hele seizoen hoe wij de goals in krijgen. Hè. Daar mag ik van leren. En op het moment dat wij wat dwaan willen, krijg je een onnodige rode kaart. Ik typeren. Dus dan krijg je typeren dat we de goals in krijgen. Op een seatline werd niks gebeurd. Ja, dan roept ze zelf al. Ik vond dat we met 10 mannen wel goed in. Alleen dan moest ik een beetje geluk had en nog een keer valt. Maar dat weer wel aardig. Maar krijg ze makkelijk zien keer. Het is niet met een fijn gevoel de vakantie in. En nou moeten we zoeken naar een verklaring, want ik vond het allemaal maar wat aan de magere kant. Jij ook? Ja, vooral het begin denk ik. Ja, slecht begin hè. Ja, zoveel slordigheden aan de bal en onnodig balverlies. Als we de ruimte hebben, dan verkeerde aanname. Dan waait de bal een keer uit. Noem het allemaal maar op en dan waait die bal ook nog binnen. Op een onverklaarbare manier. Je gaat zo zacht binnen. En ik weet niet waar het dan ligt, maar we beginnen gewoon niet goed. En dan herstellen we daarna wel voor rust een beetje. Maar dan moet hij net vallen en dat valt hij niet. En dan na rust, nee, dat heb je gezien. De crisis willen er net voor doen. Nee, ik was die in. Maar dat doe ik net. Want er is meer in het leven dan dit. We doen elke dag best. Ik sliep er mij, ik doe alles aan mij. Maar we nemen nog 1 paar dagen rust. De vraag is alleen nog even op hokke plak Cambuur de winterstop ingeet. Want er willen Joert nog een aantal wedstrijden spelen. Op dit stuit binnen de Leeuwers de nummer 7 met 31 punten uit 20 wedstrijden. 4 efter koprenner Willem II dat er met 44 punten wel 4 uitrent. Onderaan is Top Os nog altijd de hikken sluiten. En ons af hier dit laatste Cambuursjournaal van 2023. We gaan op naar het komende jaar. Dat komende jaar begint voor Cambuur op 12 januari. Dan staat de wedstrijd in MVV in het eigen stadion op het programma. En vanzelfs ben wij er dan ook weer met een nieuw Cambuursjournaal een dag later. Vanal wens ik hem vanuit alle meewerkers van dit schitterende programma een waarlijk prachtige Christ in een heerlijke ierwikseltaal. Und 2024. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en 4 Dag Vermogensbeheer.